Het is heel vroeg, het is nog donker. Maar ik ben nu onderweg. Om in te stappen in een auto. En daarmee ga ik naar de Vleerhorst. En dan wordt er even gekeken en gefilmd bij het fileren van een potvis. Dus nog geen 7:30. Aardedonker. Dat ik daar aankom zal het eerste licht wel een beetje mee gaan helpen voor het filmen. Oké, jullie kijken naar de verwondingen op de zijkant nu? Ja, we kijken naar de verwondingen die eruit zien alsof ze heel recent zijn. Dus bijvoorbeeld van het slepen. Maar ook naar de plekken die we denken dat wat ouder zijn. Dus waar die misschien een soort van huidontsteking heeft gehad. We zoeken ook naar parasieten op de huid. Tot dusver nog niks gevonden. We kijken naar de algemene vorm van het dier. En op dit moment vind ik het wat aan de magere kant. Je ziet vooral na de schedel dat hij echt wel ingaat. En dat is toch wel een kenmerk van wat magerdere dieren. Maar ja, het ligt natuurlijk ook aardig plat en een beetje in het zand. Dus het is ook wat lastig kijken. We gaan straks de blubberdiktes nog meten om dat zeker te weten. Oké, jullie gaan zo meteen snijden in het dier. En nou weet ik dat in 1 op de 100 potvissen ongeveer wordt ook wel eens ambergris gevonden. Ja, 1 op de 400 schatten ze. Oké. Vaak hele kleine stukjes, maar we hebben het ook wel eens in grotere stukken gehad. Nou ja, we gaan wel naar de darmen kijken, maar we verwachten het niet. Er wordt wel altijd naar gekeken. Maar wat is het precies? Want iedereen weet wel dat het heel duur is en dat het gebruikt wordt in de parfumindustrie. Maar het is eigenlijk een beschermingsmechanisme, toch? Inktvis eten die scherpe kaken hebben, maakt een maag-darmstelsel een goedje aan wat om die kaakjes gaat, zodat de kaken goed kunnen passeren. En er zijn wel eens potvissen die overmatig veel van dat soort ambergris aanmaken. En ooit heeft iemand bedacht dat dat heel goed ging werken in een parfum, Chanel nummer 5. En blijkbaar deed dat het ook. Oké. Dus ja, dat is dat verhaal. We zullen daarnaar kijken, maar voor ons is het niet zodanig belangrijk. Wij worden er blijer van een longontsteking dan van een beetje ambergris. LNV. Van LNV. Dus Ja. dat betekent dat zodra er een bijzonderheid op het strand ligt, dan ben jij daarvoor verantwoordelijk? Nou, als er een grote walvisachtige leven stroomt, dan is de minister van LNV verantwoordelijk. En ik mag dan namens de minister zeg maar, op het strand te proberen de dingen te coördineren. En hoeveelste walvis is dit voor jou? Ja, dat is goed. Ik doe dit sinds eind 2016. Even tellen, daar een stuk of 5, 6. Onlangs nog op de Westerschelde 2 van die bukskoppen. Ja, een stuk of 5, 6. Komt wel vaker voor. Ja, helaas wel. Het is natuurlijk eigenlijk een beetje terug dat zo'n dier hier aan zijn eind komt. Ja, maar dat heeft kennelijk toch wat te maken met de ondiepte van de Noordzee, heb ik begrepen. Hè? Dat dat toch al een probleem is, met name voor potvissen. Ja, potvissen kunnen niet zo goed met ondiep water. En dat is vaak, betekent vaak een eind. Ja. Dus hoe ze hier terechtkomen weten we niet. Het is eigenlijk heel sneu en heel triest.
Hey, en dan even een vraagje, want die potvissen, alle walvisachtige vallen natuurlijk ook onder die verdragen van internationale bescherming en zo. Ja. En nou zag ik dat er al vannacht een begin was gemaakt met snijden, ze hadden de onderkaak al verwijderd. Dat had te maken met de tanden, want die zijn van ivoor, hè? Ja, de tanden zijn van ivoor. En dat zijn zeg maar verzamelobjecten. En ze zijn ook geld waard, maar het zijn ook verzamelobjecten. Dus we hebben voor de zekerheid gisteravond de onderkaak eraf gehaald om daarmee gedoe te voorkomen. Oké, want anders krijg je problemen. Je mag het niet bezitten, je mag het niet verhandelen. Dat is de regel, toch? Nee, je mag het ook niet onder je hebben, zoals dat wettelijk heet. Dus als je het in je auto hebt liggen, dan moet je aan kunnen tonen dat je daar vergunning voor hebt. Dat je gerechtigd bent om zo'n ivoren voorwerp te hebben. En anders pleeg je een strafbaar feit. Dat er de laatste jaren wel vaker potvissen zijn aangespoeld in de Noordzeestreken. Klopt. Alleen wat mij opviel was dat het eigenlijk bijna altijd om mannetjes gaat. Ja, op één na over de afgelopen honderden jaren rond de Noordzee zijn het mannetjes. Vrouwtjes komen voor rond de Evenaar, daar blijven ze met de kalfjes. Maar na het seizoen dat ze zich voortplanten, gaan de mannen naar de Noorse wateren omdat daar beter eten is. En ja, deze tijd van het jaar trekken ze weer terug. Dus van de Noorse wateren naar de Evenaar. En dan passeer je dus de opening rond Schotland de Noordzee in. Juveniele mannetjes doen die trek gezamenlijk. Maar hoe ouder de dieren worden, hoe individueler die trek wordt. Dat betekent dus ook dat als we massastrandingen hebben, dat het vaker om juveniele mannen gaat. En individuele strandingen vaker om oudere dieren. Op dit moment hebben we nog geen meldingen van andere potvisstrandingen. Dus we hopen dat het gewoon bij één dier blijft. Maar je verwacht dus dat er eigenlijk nog wel meer rondzwemmen. Er zijn met kerst 7 potvismannetjes in Engeland gestrand. Ja. En ja, dit is het seizoen. Lullig genoeg. Dat is hoe het zit. Ja, en naar schatting, hoeveel potvissen leven er op de wereld? Zijn dat er 1 miljoen? Of? Dat zijn er geen miljoen. Dan gaan we nummers vragen. Dat moet ik uit mijn hoofd. Enkele honderdduizenden. Maar ze hebben aardig te maken gehad met de walvisvaart. Ik denk ook dat de exacte aantallen echt een schatting zijn, omdat ze heel moeilijk te volgen zijn, maar ook te zien. Het zijn dieren die echt heel diep duiken, maar ook heel lang duiken. Oké, dus hij valt nog steeds onder de rode lijst, of niet? Ja. Alle grote walvissen staan nog steeds op de rode lijst, zijn in ieder geval beschermd. Maar de exacte aantallen durf ik je zo niet uit mijn mouw te schudden. Oké, dankjewel.